Als je nu kijkt naar de plannen en de planning, zijn de zorgen die we toen hadden over tijdige realisatie van die huisvesting eigenlijk alleen maar groter geworden. Het is inmiddels al ruim een jaar geleden dat op het gemeentehuis van Terneuzen de intentieverklaring werd getekend rondom de campus die in Terneuzen moet gaan komen. Er is sinds die novemberdag al het een en ander gebeurd, maar de ANWO Zeeuws-Vlaanderen beloofde opleverdatum van augustus 2028 lijkt niet haalbaar. Ik denk dat wij heel duidelijk hebben aangegeven wat wij belangrijk vinden. Dus die realisatie 2028, dat is voor ons belangrijk omdat we daarmee duidelijkheid, perspectief, veiligheid, zorgvuldigheid kunnen bieden aan onze medewerkers, aan onze ouders, onze leerlingen. Dat wij ook gewoon goed onderwijs kunnen blijven bieden. Het was destijds geen makkelijke beslissing om zomaar een handtekening te zetten. Want ook toen waren er al zorgen. Als je nu kijkt naar de plannen en de planning, zijn de zorgen die we toen hadden over tijdige realisatie van die huisvesting eigenlijk alleen maar groter geworden. Dus 2028 zijn we zo. Maar goed, wij blijven ons desondanks inzetten om mee te denken over oplossingen en hoe we dit zo goed als mogelijk wel kunnen realiseren. Om de zorgen van VO Zeeuws-Vlaanderen te uiten sprak Van Nispen op 27 november in de commissie Samenleving van de gemeente Terneuzen. Daar heb ik eigenlijk wel de kern van het verhaal neergelegd, wat voor ons belangrijk is. Nou, wat is die kern van het verhaal? Is dat wij vinden, even nog los van dus die planning, die realisatie 2028, waar we ons toch wel in toenemende mate zorgen over maken, is dat we de nadruk van de campus heel erg ligt op efficiëntie. De onderwijsidealen en behoeften van onze leerlingen, van onze medewerkers en daarmee dus ook voor onze ouders, geraken daarmee naar onze mening een beetje op de achtergrond. Het zijn punten waar ook raadslid Kees Liefting zich tijdens de gemeenteraad over uitsprak. Hij benadrukte, net als Van Nispen, de maatschappelijke kant van de campus. Volgens wethouder Sonja Suij zou het minstens een jaar vertraging opleveren als ze daar nu mee aan de slag gaan. Van Nispen denkt daar anders over. Ja, ik vraag me af of dat een jaar vertraging moet oplopen. Geef de school de ruimte om dit uit te werken, ruimte in tijd, maar ook ruimte op het terrein en ruimte om je onderwijs ten vorm te kunnen laten geven. En de samenwerking tussen alle partijen die zijn betrokken bij de campus kan soms wat stroef verlopen, bevestigt ook Steven Van Nispen. Je moet je voorstellen in een complex proces als dit, dat meerdere partners, dat het natuurlijk altijd een complex proces is, waar heel veel wensen, behoeften samenkomen. En dat er dan ook discussies ontstaan, goede gesprekken ontstaan over bijvoorbeeld voorzieningen die je wilt hebben. Dat is eigenlijk alleen maar goed, dat hoort bij een proces zoals dit. Hij vergelijkt de situatie dan ook met het kopen van een huis, maar dan met alle strubbelingen waar ze in dit geval rekening mee moeten houden. Je mag je eigen huis, je gaat een huis ontwerpen en bouwen waar die kinderen gaan opgroeien. Maar de bank biedt ruimte voor 1 badkamer, een inloopdouche naast een toilet en een kleine keuken. En de gemeente waar dat huis gebouwd gaat worden zegt ook nog van, ja, maar je moet ook al even met je buren praten voor delen van je douche. Dat is wel een beetje de situatie waar we in zitten.